heet je maar je? Aniek, Amber, En hoe is het? Eileen, Waar wil je hem straks zien? Reuzenrad. Hier, Reuzenrad. Dat is toch heel spannend, hoor, nee? Ja, Wil je hem dat doen? ja, Hij moest vaker in de reuzenrad zitten? ja. Nee, Ik net. doe net. Was er wel in? Ik kon er bij hem tweeën erin, of wat heet ik mij? Hij kon ik maar. Ja, Ja. Maar ik hoop dat hij net zijn hoogtevrees had. Als wat ben jij gesminkt? Ik ben een tijger. Zo, wat een enge tijger. En ben je ook al in een attractie geweest of niet? Nee. Maar we staan hier ook bij het reuzenrad. Ga je daar straks nog in? Ja. Ja, durf je dat wel? Ja. Dat is wel heel spannend, hè? Hij gaat heel hoog. Vind ik gewoon leuk. Wat ben je mooi sminkt, hé? Wat ben je precies? Een poes. En wat bist du? Iets engs. Wat voor attracties ben je al geweest? In Reuzenrad. Oeh, het reuzenrad. Vind je dat ook heel spannend? Ja. Echt heel leuk. Ja, wie je net bang, een beetje? Nee. En wij gaan hem straks nog meer in. Dat weten we nog net. Nee. Toen ik aan de muziek taaf net. Nee. Nee. Je bent je joet op het kinderplein. Ja.